Nee, de zomer is, ik vind het altijd een heerlijke periode, want dan beginnen de evenementen weer, dan gaan de mensen weer naar buiten, iedereen is blij, iedereen is vrolijk. De meeste artiesten hebben dan ook een eigen evenement wat ze tot terecht laten komen. Nou, die van mij was afgelopen weekend. 28 mei, kan ik beter zeggen misschien. Als ik eraan denk zit ik nog steeds op het kippenvel momentjes en op de roze wolk. Het was een gigantisch mooi feest. We hadden een uitverkocht huis, mensen waren vol enthousiasme en tevredenheid. En gelukkig hadden we goed weer. In het begin regent het een beetje en het is een open air natuurlijk. Dus oftewel een openluchtconcert. En we hadden het weer uiteindelijk mee. Het waaide een beetje, maar het bleef gelukkig droog. En het was één groot feest, echt wauw. Wat voor mij een heel mooi moment was, is ik had er een medley in zitten van Roy Orbison. Roy Orbison is de held van mijn vader. En als kleine jongen draaide ik die plaat dag om, dag in, dag uit. Werd dat omgedraaid. En uiteindelijk heb ik daar een medley van gedaan met volle trots en mijn vader vol in de tranen. Dus dat was een heel mooi moment. En wat ik heel bijzonder vond, ik had een uitvoering van Als ik mijn kind niet meer mag zien. Daar was ik alleen op de vleugel begeleid, zeg maar. En toen waren die 5000 man plus, die waren stil. Je kon een speld horen vallen en dat vond ik, nou, ik krijg weer kippenvel. Ik vind het live sowieso mooier als studio in en de plaat opnemen. Het live leeft er iets om je heen, mensen doen mee. Dus je bent er vol mee bezig en aan het genieten. En ja, een eigen concert is toch heel bijzonder. Normaal gesproken ga ik altijd naar de mensen toe en nu komen de mensen naar mij. En dat is zo'n bijzonder gevoel, kan ik je niet vertellen, daar heb ik geen woorden voor.